Kom! Pakkie! Waarom zou ik snel doen als ik de kastje aan kan doen? Zeg, het gebeurt niet, denk ik. Baar sneller dan van ons. Dat ik het van ja, nee. Ik niet doe het, maar. Nee, ik dacht toch wat ik wil. Ja, maar. Wat we gingen zien. Nee, dat is duidelijk. Nee, Spike is zo in stand houden. Maar dat was iets. Nee! Jammer. Dat wou ik eigen fout. Dat was duidelijk een eigen zelfs fout. Het filter ligt langs de tunnel. Doe maar wat je wilt. Doe wat je wilt. Oké, dat doen we even van die kant. Nog een keer. Het is weer diep voor de derde keer weer. Ja, dat houden we even nu. Dat houden we nu. Oh, er toch één.